Het is haast 11:12 als Eik Frans troch Ljouw het hinnenpeddelt op de Eindstreek A. 220 kilometer had er onder Wijswest, waarbij het maar kwalijk zijn plank verlitten had. Dus wat applaus had Frans wel verzinnen. Het dworre wol even voordat het hem duidelijk wie dat deze opjefte goed oor in een soe. Dat wist ik pas in Dokkum. Ja, in Dokkum. Ik had heel veel pijntjes in mijn knie. En ik had een beetje kramp aan de zijkant van mijn voet. En, het was niet comfortabel. Nee, en mijn energieniveau was wat laag. Door natuurlijk die Coca-Cola en alleen die banaan. Ik had een koelbox vol met eten mee. Maar ja, dat heb ik halverwege de race niet eens meer aangeraakt. Onder wiel zet de inschrijving uit voor de zo'n 200 recreatieve deelnemers die te Alversterden in 4 etappes bedeld waren. En ook daar komt een eind aan. Het is 4 uur, dan ben we weer al je weer en dan hebben we hier weer een lied feestje met wat eten en wat drinken en een DJ, Martin Harder, die maakt er een feestje van.